Het scootje De Hele Mannen is juist na een onvaring met het beurtskip Koopmans Welvaart trofeeën. Het beurtskip roen een soort skiën op. Nevens skipper Berend Mink hier zijn scootje voorrang om ter zielde. Maar nevens de politie hier hij juist voorrang verliezen matten. De politie is op zoek naar de eigenaar van een mountainbike die het verliezen weekend broekt is bij de oerval op een wedding in Sint-Jonsgeer. De 84-jarige bewenner rekken daarbij verwoenen. De oervaller naaide uit op de mountainbike, maar liet die letter achter bij de molen. Beachvolleyballers Richard Schuil en Reinder Numerdor hadden de hele finale van de Olympische Spelen hellen. Het duo wie juist de Joen te sterk voor de Italiaan. Joen speelde ze voor een finale plakje in het Duitse duo Julius Brink en Jonas Rekkerman. Zielster Marik Bouwmeester had juist het maar haar fans viert dat ze een zilveren plakwoen had op de Olympische Spelen. In Watten binnen ze ook dwaande met het tarien van de huldiging van haar dwarpsgenoot. Joen en vannacht nog kans op buien met tongen. De wind komt uit het westen naar het noordwesten. Morgen liek het te droeg te blowen en schijnt te zinnen het wordt 20 graden. Later in de week wordt het warmer, 23 tot 24 graden.